En jij, dat is ook in een broek kijken. Elke keer wel. Wel allemaal in een broek kijken. En we allemaal, doe het toch. Hé, jongen, je moet er toch niet aan denken. Stel je voor dat je een Duitse oorlog gewonnen hebt. En dan heel dag aan die moeten doen. Ja, moest een Duitse oorlog gewonnen hebben? Ja, moest hij, had hij. Moest mijn tante wieltjes hebben. Het zou de schoolste drang aan de stad zijn. En die gaan er echt niks anders om over te klagen als over kakken en de oorlog. En dat er wel al aan het eten zijn. En toch steek je dat al hè. Volle chance gehad als dat een Duitse oorlog verloren. Ik kan het weten, hè. Het zou een schilderij geweest zijn. Jong, gewachten zoals niet naar een andere radio was ze draaien op de kop te bakken. Ze zijn op de kop zoals binnengestoken en als je nu de hele tijd zoals een dier komt te doen. Ik wil een Duits moest gaan werken, in Duitsland heb ik met een echte Duitser geklapt. Een gewone burger, Schmidt maar eigenlijk. Een echte Azië, zei maar zeg ik. Nee, maar een echte naam. Hij was er niet gemobiliseerd geworden. Hij had nog iets onze begin van de vorige oorlog natuurlijk. Ja. Ik weet niet hoe dat daar kwam, maar zeker omheen. Zeker zo dat je dan met zegt, joh, zijn Duits die gaat de oorlog verliezen. Je kijkt mij aan en je begint toch een keer tegen mij op te brullen van geloof je dat niet, dat hart wat niet drinken weet! Ik zeg, nee, nog in 100.000 jaar zeg ik tegen hem. En dat kan wel heel erg duren en dan staat de Russie voor de deur. Een keer is mij op verdomme gaan overdragen bij de Duitse oorlog. Dat is Nederland. Je zou zijn beste maat vooral hebben. 200% nazi was hij. Dan zal daar ook wel eens in een put liggen zeker. Als je je eens voorstelt wat die Duitsers allemaal hebben uitgesproken, hè. Wat ik het ergste vind, hè, dat zijn degenen die er allemaal goed van. Die meelopers, die zwitten dan niet. Ga je gemakkelijk klappen gaan. We waren helemaal aan de tijd toen, hè. Kunt wij dan eens verstaan als je er niet gemaakt hebt? Nou, daarom nog. Voor 3 jaar met de Russen een bak bekocht. 3 jaar in de loodmijn. Ik kreeg me dan elke dag een stuk geschoten brood. Nee, soep, groentesoep doen ze. Dat al 3 bladjes in een hele normale groentesoep. En koud in de winter. Koud! Duur worden van een just veel ongeveer, ja. En de mensen die sterven daar als vlieg. En die rust die liepen dan zo over die domme mensen, dus daar kon je dus niks schelen op dat het was. Nee, ja, dan heb ik daar gezeten. Ik weet bijvoorbeeld nog altijd niet hoe dat ik het eruit ga. En dan beschiet ik er al van. Dan zag ik regelmatig gescheren met pintje drinken. Schoon. Zeg, weet je hoeveel Russen in een oorlog gesneuveld zijn eigenlijk? 25 miljoen. Kun je dat voorstellen? 25 miljoen, hè? Ik heb ze in ieder geval niet doorgeschoten. Ik heb er niet in de doorgeschoten, ze hebben nog niet over mijn net kunnen krijgen. Allee, kom on, het is schoenmelkpolitiek. Dat is allemaal toch geen vast, dan kan het alleen maar ruzie hebben. Laten we niet nog eens gewoon tot tent zetten en geen oorlog in het